waren eens een man en een vrouw die in een mooi huisje woonden, dat naast een grote tuin lag die vol stond met prachtige bloemen, fruit en heerlijke groenten. Ze wilden al heel lang een kindje krijgen en hoopten vurig dat hun wens zou worden vervuld. Bijna iedere ochtend ging de vrouw stiekem naar de tuin kijken. Er woonde een toverkool die door iedereen werd gevreesd. Daar zag ze een heel bed beplant met lekkere rapunzels. En die waren zo fris en groen dat ze er hevig naar verlangde. Vrouwtje, wat scheelt er nu toch? Goh, als ik geen van die lekkere rapunzels kan krijgen, dan ga ik nog dood. Toe. Oké, dan ga ik voor jou rapunzels halen. Voorzichtig. Het smaakte haar zo goed dat ze er de volgende dag nog 3 maal zoveel wou hebben. Wilde ze rust hebben, dan moest de man nog eens over de muur klimmen. Rapunzels pikken uit mijn tuin, Dief. Ik heb uit nood gehandeld. Mijn vrouw wordt ziek. Ze wordt ziek als ze geen rapunzels heeft. Ze sterft eraan. Oh. Wel, als het zo is zoals jij vertelt, hè? Dan wil ik je wel toestaan zoveel rapunzels mee te nemen uit mijn tuin als je maar wil. Op 1 voorwaarde. Dat jij mij het kind geeft dat je vrouwtje onder haar hartje draagt. Ik zal het goed verzorgen. Ik zal een goede moeder zijn. De man was zo bang van de heks dat hij meteen instemde. En nauwelijks was het kindje geboren of de toverkol kwam en nam het mee. Ze noemde het kindje Rapunzel. Rapunzel werd het mooiste meisje op aarde. Toen zij 17 was geworden, sloot de heks haar op in een toren, diep in het bos. Er was geen trap in en geen deur. Alleen helemaal bovenin een klein raampje. Als de toverkol naar binnen wilde, dan riep ze van beneden naar boven. Rapunzel, laat je vlecht neer. Het meisje had prachtig haar. Fijn als gesponnen goud, dat door de vele jaren zo lang geworden was, dat Rapunzel het in een lange vlecht droeg. Na een paar jaar kwam de zoon van de koning toevallig voorbij de toren.
De prins wilde haar bezoeken en zocht tevergeefs naar een ingang van de toren. Rapunzel! Rapunzel! Laat je vlecht neer. Daarom klom hij op dezelfde manier naar boven als hij de heks had zien doen. Ik wil met jou trouwen. Ik wil ook wel met je meegaan, maar ik weet niet hoe ik van deze toren moet geraken. Wacht. Ik kom hier heel vaak nog. Ik neem elke keer een strenge zijde mee. Jij bouwt een ladder. En als die lang genoeg is, dan neem ik je met me mee op een paard. Ze spraken af dat hij voortaan elke avond zou komen, want de heks kwam alleen overdag. Rapunzel! Laat je vlecht neer! De toverkol merkte niets, tot het arme Rapunzel zich op een dag versprak. Eigenlijk dat je zo zwaar bent. Je bent zoveel zwaarder dan de prins en die is altijd in het... Wat zeg je mij nu? Een prins. En ik die dacht dat ik je zo goed had opgesloten. Hè? Je hebt mij bedrogen. De heks was zo woedend dat ze het arme meisje nog dieper in het bos bracht, waar ze in armoe en ellende verder leefde. Nog dezelfde dag maakte de toverkol de afgeknipte vlechten aan het raamkozijn vast. Zo, zo. Jij komt je prinsesje bezoeken, hm? Het nest is leeg. Rapunzel zingt niet meer. De kat is haar komen halen en krabt zo meteen haar ogen eruit. Rapunzel is verloren. Jij ziet haar nooit meer terug. De scherpe doornstruiken die zijn val braken, maakten hem blind. Zo zwierf de prins jaren rond, tot hij, zonder het zelf te weten, verdwaalde in het grote bos waar Rapunzel een kommerlijk bestaan leidde. Oh. Rapunzel herkende meteen haar prins. Ze huilde van geluk en van verdriet. Haar tranen vielen op zijn ogen en hij kon weer zien als vroeger. De prins bracht zijn Rapunzel naar zijn prachtige rijk, waar zij door iedereen in blijdschap werden ontvangen. Rapunzel en haar prins leefden er nog lang en gelukkig.